Ik haat het als er een auto stopt op mijn oprit en ik weet niet wie dat is. Hey iedereen, welkom terug op mijn kanaal. Welkom bij een nieuwe True Crime Case. Als het de eerste keer is dat je een video van mij ziet en je bent net zoals ik geïnteresseerd in True Crime, vergeet dan zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En dan ga ik het vandaag hebben over de case van Jill Dando. Jill Dando werd geboren op 9 november 1961 en ze was in Engeland vooral bekend als journaliste, maar ook als tv-presentatrice en nieuwslezeres. Ze werkte bij de BBC en in 1999 presenteerde ze samen met Nick Ross het bekende programma Crime Watch. Britain's most important unsolved cases. Now live, you can help solve them. The homemade bomb that exploded in South London on Saturday. Nu, Crime Watch was een programma dat een beetje vergelijkbaar is met een programma zoals De Kroongetuigen hier. Was een programma waarin dat ze eigenlijk heel bekende moordzaken gingen bespreken. En dan vooral onopgeloste moordzaken. Om die nog eens in de kijker te zetten. En dat wordt vaak gedaan in de hoop dat er daar misschien nog nieuwe leads of nieuwe tips uit zouden kunnen komen. Wanneer dat de naam Jill Dando werd uitgesproken, dan relateerden de meeste mensen haar wel aan het programma Crime Watch. Daarnaast speelde ze ook nog toneel in haar vrije tijd en ze deed ook vrijwilligerswerk als radiopresentatrice voor Sunshine Hospital Radio. Jill Dando was iemand dat zeker heel geliefd was bij het publiek, een zeer eerlijk iemand. En ze was ook nog steeds down to earth, ondanks de roem die ze eigenlijk had. De mediakriebels zaten zeker al van jongs af aan in haar, aangezien haar broer en papa ook in de media werkten, maar dan eerder voor de krant. Nu, niet alleen in haar carrière, maar ook in haar persoonlijk leven loopt alles op wieltjes. In het jaar 1997 leert ze Ellen Farthing kennen. Ze hadden een gemeenschappelijke vriend die hun op een soort van blind date had gestuurd. En het klinkte eigenlijk meteen. Ellen was wel nog in het proces van te scheiden van zijn vorige vrouw. Maar van het moment dat die scheiding eigenlijk rond was, kondigden ze aan dat ze verloofd waren. En in het jaar september 1999 zouden ze trouwen. Op de ochtend van 26 april 1999 keert Jill huiswaarts nadat ze de nacht had doorgebracht bij Ellen. Ze arriveert rond 11:30 uur bij de woning en wanneer dat ze naar de voordeur loopt, wordt ze eigenlijk langs achter benaderd door iemand. Die persoon grijpt haar met zijn rechterarm en forceert haar op de grond, waarna dat hij met zijn linkerhand een kogel schiet door haar linkertempel. Het pistool wordt eigenlijk op haar tempel gehouden, waardoor dat de kogel meteen door haar hoofd gaat en dat het pistool ook amper geluid heeft gemaakt door de hoge druk die er gezet is geweest. Hierdoor heeft er eigenlijk niemand in de buurt iets opgemerkt en wordt haar lichaam pas een kwartier later gevonden door de buurvrouw. De buurvrouw belt meteen de alarmcentrale en rond 11:15 is de politie ter plaatse. Dando wordt meteen overgebracht naar het ziekenhuis, maar ze wordt eigenlijk meteen doodverklaard wanneer ze aankomt en dat is om 13 uur stipt. Het eerste wat de politie natuurlijk doet, is in de directe omgeving vragen of er iemand iets heeft opgemerkt, gezien of gehoord. Waarop dat er maar één buurman zegt dat hij effectief heeft gehoord dat Jill aan het roepen was. Maar het was niet echt zo'n kreet om hulp. Het was meer een kreet van iemand al lang niet meer te hebben gezien. En eigenlijk meer schrikken dat je die persoon terugziet. Dus hij maakte zich niet meteen zorgen, maar hij is wel aan zijn raam gaan kijken. En daar heeft hij gezien dat er een lange blanke man wegstapte van de voordeur van Jill Dando. De man wordt beschreven als, zoals ik al zei, een blanke man van ongeveer 1,80 meter en 40 jaar oud. Maar verdere details kon de buurman niet meteen geven, aangezien dat hij dacht dat het echt een vreugdekreet was en dat het ook iemand was dat Jill kende. Nu, bij de aanvang van het onderzoek heeft de politie eigenlijk bitter weinig om mee te werken. Er wordt geen DNA gevonden op de plaats delict. Er is natuurlijk ook geen moordwapen gevonden geweest. Letterlijk niemand heeft de man gezien. Er zijn amper getuigen. Jill is natuurlijk ook wel bekend bij heel veel mensen, bij een heel groot publiek. En voor zover dat ze weten had ze ook geen directe vijanden. Dus het was echt heel moeilijk voor de politie om een eerste aanwijzing te hebben. Nu, het is wel al vaker gebeurd bij publieke figuren dat er echt wel gestoorde fans te ver gaan. En in de case van Jill Dando was dat ook hetgene waar dat de politie naar op zoek was. Namelijk iemand dat echt de grens had overschreden. Binnen de eerste 6 maanden van het onderzoek heeft de politie ongeveer 2500 mensen ondervraagd.
en ook een 1000-tal verklaringen afgenomen. Maar nog steeds geen aanwijzingen en ook bitter weinig schot in de zaak. Het enige waarmee dat ze kunnen werken is het hulsel van de kogel dat ze hebben gevonden. Nu, wat hebben ze gemerkt bij die kogel, wanneer dat ze die hebben onderzocht, is dat die op voorhand opengemaakt geweest is. En dat het gunpowder dat erin zat, dat eruit gehaald geweest is. Wanneer dat het gunpowder uit die kogel wordt gehaald, zorgt het ervoor dat die meer hol gaat klinken en het geluid nog meer gaat dempen wanneer dat het wordt afgeschoten. Ze denken dus zeker dat het iemand was dat een verleden heeft aan stalking of andere soortgelijke feiten. Het moet zeker iemand geweest zijn dat dit op voorhand heeft bedacht en niet zomaar een impulsieve moord heeft gepleegd. Ze hebben ook beelden van Jill Dando van die ochtend, wanneer dat ze naar de winkel was geweest. Gewoon om te zien of dat ze eventueel werd achtervolgd door iemand, maar dat is niet het geval. Nu, na een jaar wordt de druk hoe langer hoe groter en besluit de politie om hun pijlen te richten op Barry George. Barry George woonde niet zo ver van Jill vandaan en hij had ook een tijdelijk contract bij de BBC. George had een verleden van stalking, seksueel misbruik en ander asociaal gedrag tegenover vrouwen. Dus ze besluiten om bij hem een huiszoeking te doen op zoek naar bewijsmateriaal dat erop zou kunnen wijzen dat hij verantwoordelijk was voor de dood. Nu, eens bij hem thuis vinden ze een aantal filmrolletjes die nog niet ontwikkeld waren. Die hebben ze daarna laten ontwikkelen en op die filmrolletjes zijn heel veel foto's te zien van Jill Dando. Maar ook van hem poserend met een bivakmuts op en een pistool in zijn handen. Nu, naast de filmrolletjes vinden ze bij hem thuis ook een lange zwarte of bruine jas terug. De jas komt overeen, of de beschrijving van de jas komt overeen met de beschrijving dat de buurman had gegeven over de man die hij had zien weglopen. Ze hebben die jas onderzocht en ze hebben in het jaszakje een beetje gunpowder teruggevonden. Wat dat hem dan ook wel linkte aan het feit dat de kogel waarmee dat Jill Dando is neergeschoten geweest geen gunpowder meer had. Ze besluiten om Barry op basis van deze feiten op te pakken en 3 dagen later werd hij al veroordeeld voor de moord op Jill Dando en kreeg hij levenslang. Nu, Barry George was inderdaad niet de man die ik per se 's nachts op straat zou willen tegenkomen. Maar langs de andere kant had hij ook wel een heel laag IQ. Hij had een IQ van 75 en hij had ook autisme. En het is wel bekend bij mensen die autisme hebben dat die wel zo heel overdreven fan kunnen zijn van een bepaald iemand, zonder daar echt kwaad mee te bedoelen. Maar natuurlijk de 2 andere aanwijzingen, zoals de gunpowder op zijn jas, maar ook de foto van hem poserend met een pistool, zijn vrij sketchy. Vandaar dat hij dus ook veroordeeld is geweest. Nu, Barry probeert in totaal 3 keer in beroep te gaan tegen zijn vonnis. 2 keer wordt hij afgewezen, maar de 3e keer gaan ze akkoord en krijgt hij dus een nieuwe rechtszaak. De oorspronkelijke veroordeling wordt vernietigd na een proces van 8 weken en hij wordt uiteindelijk vrijgesproken na 8 jaar gevangenis. After more than 8 years in prison, Barry George is a free man, cleared of the murder of TV presenter Jill Dando. He left from the back of the court, trying to escape the cameras. Mr. George's family have campaigned tirelessly for his release. Barry George is daarna nog op tv gekomen met een aantal interviews. En daarin zie je ook echt op de manier waarop dat hij spreekt, dat hij, een beetje simpel is. En ik geloof ook niet dat hij echt zo'n doordachte moord heeft kunnen plegen. Nu, tot op de dag van vandaag is de case van Jill Dando eigenlijk onopgelost. Er is niemand veroordeeld voor haar moord. Maar er zijn wel een aantal andere theorieën over wie het zou kunnen gedaan hebben. De eerste theorie is dat Jill Dando zou vermoord zijn geweest door een huurmoordenaar. En dat lijkt mij zeer waarschijnlijk. Op de plaats delict is er namelijk niks van DNA achtergelaten. Er zijn geen aanwijzingen. Ze is op een manier vermoord geweest waardoor dat eigenlijk muisstil is kunnen gebeuren. Haar lichaam werd op een kwartiertijd gevonden, wat wil zeggen dat de moordenaar ook wel heel gecoördineerd te werk is gegaan. Iets dat eigenlijk niet echt iemand zou kunnen dat er geen kennis van heeft. De kans is groot dat ze getarget geweest is omwille van haar rol in het programma van Crime Watch. Ze spreekt daar natuurlijk wel over gevoelige materie en het zou wel eens goed kunnen dat een of andere crimineel haar het zwijgen heeft willen opleggen.
Er is een anonieme huurmoordenaar die een Britse journalist heeft getipt over het feit dat hij weet wie dat Jill Dando heeft vermoord. En dat het wel effectief over een huurmoordenaar gaat. Maar de politie heeft dat spoor nooit echt gevolgd vanaf het moment dat ze op Barry George zaten. Nu, de tweede theorie is een iets wat complexere theorie. Ik weet niet in hoeverre dat die ook effectief zou kunnen. De tweede theorie is dat Jill Dando vermoord zou zijn geweest door de Servische maffia. Deze theorie is ontstaan omdat er 15 dagen voor haar moord een Servische journalist vermoord is geweest. En dat was een journalist die kritiek had op de president. Degene dat die journalist hebben vermoord waren 4 staatsagenten. Dus het was een beetje een opgezette moord door de overheid, door de Servische overheid. Jill Dando presenteerde ook het nieuws, of ze was ook nieuwslezeres op de BBC. En daar heeft ze het openlijk opgenomen voor Albanese en Kosovaarse vluchtelingen in Engeland. Die werden verdreven door milities die de president steunden. De weduwe van de journalist denkt dus dat ze beide geëxecuteerd zijn. Dat is een heel politieke kwestie. En ik denk niet dat dat er echt iets mee te maken heeft. Nu, een theorie waar dat ik dan wel weer iets meer in geloof, is het feit dat Jill Dando in de jaren 90 onderzoek heeft gedaan naar een pedofiele kring die actief is, of was. Ze heeft jarenlang ondergedoken onderzoek gedaan naar die pedofiele kring. En had daar ook een heel dossier van opgesteld dat ze dan aan haar bazen en managers van de BBC heeft laten lezen. Ze wou met dat verhaal naar buiten komen, maar het zou kunnen dat iemand haar het zwijgen heeft opgelegd nog voordat dat ooit naar boven is kunnen komen. Nu, de BBC zelf had helemaal geen bewijs om dat verder te onderbouwen, dus ook dat spoor is doodgelopen. En tot zover zijn dat de 3 meest waarschijnlijke theorieën. Er zijn nog heel veel andere theorieën over een of andere Spaanse barman die het eventueel zou kunnen gedaan hebben. Aangezien dat zij ook zo'n publiek figuur was, kunnen er echt wel heel veel mensen verantwoordelijk zijn voor haar moord. Maar ik denk inderdaad dat het een huurmoordenaar was, omwille van het feit hoe nauwgezet het geëxecuteerd is geweest. En dat er iemand daar effectief wel het zwijgen heeft willen opleggen in de media. En de zaak is ondertussen ook al 20 jaar oud. Dus volgens mij is het ondertussen ook een cold case en zal die ook nooit opgelost geraken. Voilà, dat was het verhaal van Jill Dando. Indien jullie graag meer van deze video's willen zien, vergeet dan zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie de volgende keer. Bye bye!